Hup, Mick, kom maar. Oké. Stop. Niet op te letten, Jacco! Hup! Gooi terug, Mick, sneller! Sneller, gooi terug. Hup, pas. Sneller, Oscar! Je stond al. Wacht even los. Wacht, kalm. Benen. 1, 2, 1. En wacht nou even, jongens, want je ziet een aantal niet snel genoeg die bal teruggooien. Springen, Robin. Ja, dat kan van de andere kant. Deze kant. Kijk, die kant. Hup. Goed, snel. Dan nu zo hoog. Kom maar, Tim, sneller. Hup, hup. Robin, pas. Goed zo, gooi terug, kom maar. Hup, hup, hup. Robin, Mick, hebben. Gooi terug, sneller. Pas. Kom maar, sneller, Jacco, hup. Robin. Goed kijken, sneller, Jacco, hup, pas. Kom maar, Robin, sneller. Maakt niet uit hoe je gaat, hup, Robin. Klemmen. Gooi terug, gooi terug. Oh, Oscar, afzetten. We zijn begonnen. Goed, Tim. Ah, ja. Zigzaggen. Goed, Tim. Sneller. Sneller, zigzag. Hup, pas. Pas. Hup, Robin. Gooi terug, sneller. Hup. Kom maar, volgende. Sneller, lasje. Je gaat verstrekt nu. Gooi terug, kom maar. Hup. Sneller, Jacco, Robin. Hup. Gooi terug, kom maar. Pas, sneller, Nick, Robin. Hup. Gooi terug, gooi terug. Kom maar, sneller, Oscar, Robin. Hup. Gooi terug, kom maar, pas. Kom maar. Klemmen, Robin, klemmen, klemmen. Gooi terug. Klasse, jongen. Dit is het, Robin. Je wordt goed, jongen. Hup, hebben. Robin, 2 benen afzetten. Hup, sneller, Tim. Goed zo. Pas. Kom maar, sneller, Nick. Pas, Robin. Hup. Goed zo. Hou vast, kom maar, volgende. Sneller, Jacco, hup. Ook jij moet gewoon Robin met 2 benen. Robin, kom op. Jullie hebben 2 ballen. Maak je pittig dit of niet? Voor mij wel. Voor jou niet, Robin, toch? Je bent toch nog lang niet moe? Nou, kom, gaan we verder, Oscar, kom maar. Stop. Ga je naar mij? Kijk naar mijn feest. Geldt voor iedereen trouwens, hoor. Nou, wat denk je zelf, Oscar? Kijk naar mij, hè. Kijk naar die spits. Pap. Robin. Hup. Goed, staan. Hup. Volgende. Kom, snel, Timmy. Hup. Kijk naar mij. Hup, Robin. Hup. Goed zo, gooi terug. Pas. Kom maar, sneller langs. Hup. Robin. 2 benen afzetten, typetje. Sneller, hup. Jacco, hoog. Gooi terug, kom maar. Gooi terug, weer sneller. Sneller, Ossie. Hup. Hup. Robin. Goed zo, klem. Hup, gooi terug. Kom. Kijk naar mij, Robin. Goed zo, hebben. Goed zo. Zet je benen in als je gaat. Verstrek las. Kom maar. Sneller. Hier nog eentje. Gooi terug, zin. Oh, sneller, Mickey. Dat is gemeen voor mij. Sneller, Jacco. Kom maar. Gooi terug. Sneller, hup. Gooi terug. Gooi terug. Laat. Volgens mij moet je dat ook. Pak